Goedendag, er komt opnieuw wat sneeuw naar Nederland, maar de onzekerheden in de weersverwachting zijn eigenlijk nog best wel groot. Vandaag was het in ieder geval bewolkt en koud, met veel plekken temperaturen onder het vriespunt en soms viel ook een beetje lichte motsneeuw. Maar het gaat eigenlijk allemaal om een storing in de bovenlucht en die vormt zich boven Frankrijk. We zien uiteindelijk in het wolkenpatroon, als we goed kijken, ook wel iets van een krul en dat trekt precies naar Nederland en gaat morgen neerslag brengen, voornamelijk in de vorm van sneeuw. Vanavond en vannacht is er eigenlijk niet zoveel aan de hand en is het op veel plaatsen bewolkt. Een vlokje motsneeuw is mogelijk, kan even opklaren. Minimumtemperaturen in het algemeen iets onder nul. Klaart het op, dan wordt het toch nog iets kouder. De wind zwakt wat af, blijft noordoostelijk, windkracht 2 langs de kust en dichtbij het IJsselmeer, windkracht 3 tot 4. En dan morgen, reeds in de ochtend vanuit het zuiden het neerslaggebied dat Nederland binnenkomt. We krijgen perioden met sneeuw, bij temperaturen aanvankelijk rond nul of zelfs iets eronder. De sneeuw kan blijven liggen. Plaatselijk vormt zich ook echt wel een sneeuwdek van een paar centimeter. Het noorden en noordoosten blijft overwegend droog met misschien een beetje zon. Het zuiden kan later op de dag ook met natte sneeuw of wat regen te maken krijgen als het daar 2 tot 4 graden gaat dooien. Terwijl het verder naar het midden en noorden weliswaar wat gaat dooien. Maar de sneeuw die daar valt zal waarschijnlijk wel ook de rest van de dag blijven liggen. Maar nogmaals, de onzekerheden zijn wel vrij groot voor deze weerssituatie. Door het lage drukgebiedje wat vanuit het zuiden komt opzetten. Morgen een koude, matige noordoostelijke wind. Wat veel zekerder is eigenlijk, dat zijn de weersvooruitzichten. Het ziet er volgende week prachtig uit. Een aantal zonovergoten dagen met een oostelijke wind. Nachttemperaturen iets onder nul. Maar middagtemperaturen stijgen het naar wel 8 tot 10 graden. En zeker overdag met die zon erbij lijkt het dan misschien wel een klein beetje voorjaar in Nederland. Fijne dag verder.